Nummer 1 op de lijst is de Fries om Utens van Haarsma Buma, binnen in Warkum. Dankjewel. Op nummer 3 vinden we Sander de Rauw uit Balzert. Zo'n maart 2006 zit er in de Tweede Kamer. Vierde keer weer er nog 22 op de lijst. Maar het derde plak wordt de Rauw een van de belangrijkste gezichten van het CDA. Het zal nou heven. En Rut Petom, onze partijvoorzitter, had alles gezegd van nou, neem nog maar even lekker rust deze dag, want je gaat het druk krijgen. Maar ja, ik dacht dat kan achter de schermen zijn en dat kan voor de schermen zijn. Maar het zal dus voor de schermen zijn. Dus ja, het gaat nu extra druk worden. Nummer 12 is voor Pieter Heerma, werkzaam als wetvierde van Zorgverzekerde Friesland. Zijn politieke interesse had er net van een vreemde. Pieter Heerma is de zoon van oud-fractieleider van het CDA, Eneas Heerma. Dan vinden we nog een jonge Fries op plak 21. Het is de 22-jarige Harry van der Molen. Zo'n 2006 zit er in de gemeente van Ljouwert. Van de eerste 20 is de helft erbij, iets meer dan de helft erbij. En de andere helft is zittende Kamerleden, waarvan Sander al nog steeds een heel jong persoon is. Dus er zit eerst een heel oor CDA met 9 gezichten. Maar ik denk mijn heel herkenbaar Loert. Nou, en dat is de kant die we, denk ik, opmatten. Job Atsma van Ruisterveen, vrienden keer nummer 7 op de lijst, stiet er nou net op. Atsma is wel beschikbaar voor een mogelijke post in een nieuw kabinet. Hij is wie is maar de vernijing op de CDA-kandidatenlijst.